Welcome, Crave. Het is de tweede week van het jaar 2021. Ik krijg een nieuw start, especially voor oude Crave mensen, bij de situatie met kinderen en dat soort van situatie. Is de new spiritual connection come op en een heleboel van jullie Crave komen achter dat een stiermark of steenbogen was your spiritual partner. Okay? Now, as we zien, a stiermark of steenbok recognize what jullie Crave heeft gedaan. A stiermark of steenbok have data en informatie en have data en informatie opgeleverd en laten zien dat jullie stier jullie Crave samen met een rammelige boodschappen en iets gedaan dat was niet door de bok. Een verandering komt hierin. En ik zie dat mensen kiezen voor een steenbok persoon om dat te maken. Ga even opgeven dat een steenbok persoon is de juiste persoon. Mensen nou komen achter some sort of a problematic situatie. And is here for a Crave and a Leo. Mensen recognize dat een Crave en een Leo gebruiken data en informatie of een steenbok en probeer some sort of opportunities te krijgen en mensen nou recognize wat is gebeurd. Een stier en een tweeling probeer een lang uitgestelde situatie in balans om te brengen. Ik zie dat some sort of a break komt. Mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan. Verdriet voor een weeskal, omdat mensen recognize dat een weeskal een heleboel geld gekregen aan de volste benodigdheid van some sort of a corporation institution. Ik zie bescherming is hier voor een stiermark of steenbok. Ik zie dat een groep van mensen zit als stiermark of steenbok te beschermen. De emotional situatie affect een waterman en een weeskal, omdat de waterman en een weeskal, een waterman moet soms soort van beslissing kan nemen, vanwege doordat een waterman nou recognize wat het gebeurt. Een situatie met een kind, een tweeling krijgt full bescherming van een kind. Is zoals als mensen recognize dat een tweeling en de familie is veel beter om een kind te beschermen. Dus jullie krijgen dat hebben een kind met een tweeling. Een tweeling is veel meer financieel stabiel om voor een kind te zorgen. Verdriet is hier voor een waterman en een vis. Mensen recognize dat een waterman en een vis hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Een waterman en een vis hebben samen met de weeskal iets gedaan dat was niet door de bocht. Jonge Crave, dat is connected met een weeskal en een waterman. Problematic situatie voor jullie. Verandering is hier voor een weeskal en verandering voor een Leo. Je mag nou gerecognize wat een Leo en jullie Crave hebben gedaan. En mensen nou wil een problematic situatie dat jullie Crave hebben creëerd voor een steenbok person in balance om te brengen, omdat mensen nou recognize dat jullie Crave hebben heel veel dingen te doen met een problematic situatie wat steenbok hebben ingezeten. Dus transition komt op voor steenbok, omdat de steenbok laat mensen even zien dat jullie Crave en je man had iets gedaan dat was niet door de bocht. Het is heel lang geleden dat een weeskal samen met de stier heeft some sort of een brik genomen. Dat was niet voor jullie Crave en have aan jullie Crave gegeven om some sort of a new start te krijgen. Mensen nou recognize dat jullie Crave en een brik genomen en dat was niet van jou. Some sort of emotional imbalance that was there in a corporation institution. Ik zie Jupiter is in steenbok en steenbok wordt gewonnen over jullie Crave. A problematic situatie dat jullie Crave have creëerd
een steenbok stond stevig in zijn schoenen en nou recognize wat jullie heeft gedaan. Verdriet is hier voor een weeskal en een weeskal wil geen contact met jullie krijgen vanwege dat jullie krijgen hebben problemen voor een weeskal en zijn familie en problemen in een overheid instituut gebruik en een weeskal stond stevig in zijn schoenen. Communicatie that come out over a kind, mensen recognize that a scorpion kind is the kind van a steenbok. And mensen now recognize that jullie krijgen have gebruikt a scorpion kind om iets te doen dat was niet door de bocht. En Leo vertelt dat jullie krijgen en je man have some sort of a documentatie en informatie aan zich gegeven. En die geeft op dat ja, de informatie was niet van ze. Dus ik zie een eind voor Young Crave en een Leo. Some sort of a rise document wat een Young Crave en een Leo hebben, wordt gecanceld. Mensen now recognize dat jullie Crave en je man had iets gedaan en had een heleboel geld genomen over de rug van een tweeling. En ik zie dat de Corporation Institution kiest voor een steenbok, omdat ze recognize onterecht dat was bij een steenbok gedaan. Een maak en een tweeling gaat een situatie rechtzetten voor een scorpion en its moeder. Een maak recognize dat een scorpion en its moeder informatie was verbruikt en jullie kreeg gebruikt ze om data en informatie te krijgen. En ik zie dat deze maak gaat een maak aan een weeskal, een maak aan een tweeling gaat de situatie rechtzetten. Heel veel van jullie kreeg dat have a steenbok person taken gewerkt. Problematic situatie voor jullie kreeg en deze steenbok person, omdat mensen nou recognize wat jullie kreeg heeft gedaan. An eind is here for some sort of a reise documentatie voor a Leo en een Crave. Heel emotional problematic situatie voor een Leo en een Crave. Een Leo en een Crave probeert some sort of a new start te krijgen. Ik zie dat een Crave dat had teken een vis gewerkt. Verdriet voor jullie Crave. Dus jullie Crave have samen met een weeskal iets teken een vis gedaan. Informatie, documentatie van een vis, jullie weeskal en een Crave have access. En now mensen now recognize, dus ik zie een vis en een steenbokvrouw krijgt some sort of a new start, omdat mensen recognize dat jullie Crave was achter een zeer oneerlijk spelletje dat was creëerd, where jullie Crave gebruikt een weeskal om some sort of a documentatie en access te data en informatie van een vis en een steenbokvrouw. Dus ik zie dat jullie Crave win een rechtszaak niet. Een tweeling gaat even terug bekijken en recognize dat jullie Crave had collaboreren met een weeskal om data en informatie te access on de volste benodigdheid. Dus ik zie dat een heleboel informatie komt in waar een heleboel van jullie Crave zijn in groot problemen terechtgekomen. Voor de rest van jullie, dat heeft niks mee te maken met de steenbok, niks mee te maken met de tweeling, niks mee te maken met de weeskal. Het wordt een zeer, zeer positieve week. Emotionele situatie wordt gebalanceerd uit. A corporation institution gaat nou in een situatie even gaan bekijken over wat precies is gespeeld. En ik zie dat een steenbok krijgt een nieuwe start en het geld dat jullie krijgen heeft van een steenbok person genomen. Het wordt teruggegeven aan een steenbok. Dus het is een week waar transition komt op omdat een stiermaak of steenbok hebben een heleboel data en informatie aan laten zien. En mensen is nou van op de hoogte dat jullie Crave had some sort of a chaos creëer voor een kind. En nou, ik zie dat de tweeling
gaat deze problemen oplossen. Dus het is een week waar transition komt op voor jullie. Crave, problematic situation voor jullie crave. En een positive alignment of energy komt op voor jullie crave waar problems dat een weeskal afcreëren. Verdriet voor een weeskal, omdat de weeskal en jullie crave win een rechtszaak niet, omdat dit het creëert grote problemen voor mensen op te lossen. Ik wens je een fijne week. Namaste, tot de volgende keer.